Met grote vreugde viert Nederland de geboorte van het jonge prinsesje. Talrijke bloemstukken worden aan het paleis Soestdijk bezorgd. Een jonge man komt uit Noorwegen fietsen met bloemen voor ons prinsesje. Dokter Colijn en jonkheer Belaert van Blokland komen bij het paleis aan om als getuigen op te treden bij de geboorteaangifte. De burgemeester van Baren, jonkheer van Renen, fungeert daarbij als ambtenaar van de burgerlijke stand. De officiële geboorteakte met de namen van de jonggeborene, prinses Irene Emma Elisabeth. Ogenblikkelijk wordt de Amsterdam de naam Irene, die vrede betekent, met bloemen geschreven in de prachtige damversiering. Op het Malieveld te Den Haag wordt door de Haagse jongelingschap de eed van trouw afgelegd aan het nieuwe koningskind. Trouw aan Oranje! Als symbool van onze volkseenheid. In verleden en heden. Zijn wij. Trouw aan de nieuwe Oranje. Zullen wij zijn. Als symbool van de toekomst. Wij. Jongeren van Nederland. Leve prinses Irene! Ibi! Ibi!